Yes! Fijn dat jullie er al zijn. We gaan even beginnen met een heerlijke sing-in, een heerlijke warming-up. Om 10 uur begint de dienst ongeveer. Wij gaan alvast beginnen met een paar heerlijke liederen. Een paar traditionele en wat modernere christelijke liederen. En dat doen we allemaal tot eer van onze God. En wat fantastisch dat we hier zo met elkaar, hier in het hart van Dokkum, onze levende God, Koning Jezus, mogen grootmaken. En dat willen we ook gaan doen. En we beginnen met O Heer mijn God. Dus zingt u mee? Yes. Wanneer ik in verwondering de wereld zie die u hebt voortgebracht, het sterrenlicht, het rollen van de donder, heel dit heelal, dat vol is van uw kracht. Dan zingt mijn ziel. Dan zingt mijn ziel tot u, o Heer mijn God. Hoe groot zijt gij, hoe groot zijt gij. Dan zingt mijn ziel tot u, o Heer mijn God. Hoe groot zijt gij, hoe groot zijt gij. Als ik bedenk hoe Jezus zonder klagen tot in de dood gegaan is als een lam, sta ik verbaasd dat hij mijn schuld wou dragen en aan het kruis mijn zonden op zich nam. Dan zingt mijn ziel tot u, o Heer mijn God. Hoe groot zijt gij, hoe groot zijt gij. Dan zingt mijn ziel tot u, o Heer mijn God. Hoe groot zijt gij, hoe groot zijt gij. Christus komt met majesteit en luister, brengt hij mij thuis. Hoe heerlijk zal dat zijn. Dan zal ik vol aanbidding voor hem buigen en zingt mijn ziel, o Heer, hoe groot zijt gij. Dan zingt mijn ziel. Dan zingt mijn ziel tot u, o Heer mijn God. Hoe groot zijt gij,
zingen. Juicht, want Jezus is Heer. Juicht, want Jezus is Heer. Kinderen, zie ons verblijdt u ter ere van Hem die ons lief heeft. Hij is verrezen en leeft. Jezus de koning die mensen het leven geeft. Juicht. Juicht, want Jezus is Heer. Kinderen, zie ons verblijdt u ter ere van Hem die ons lief heeft. Hij is verrezen en leeft. Jezus de koning die mensen het leven weer geeft. Laten we zingen. Hij is verheerlijkt. Hij is verheerlijkt als koning verheven zo hoog. Ik zal hem prijzen. Hij is verheerlijkt voor eeuwig verheerlijkt en ik verhoog zijn naam. Hij is mijn God, zijn waarheid houdt eeuwig stand. Hemel en aarde verheugen zich in zijn naam. Hij is verheerlijkt als koning verheven zo hoog. Jezus is Heer. Kinderen, zie ons verblijdt u ter ere van Hem die ons lief heeft. Hij is verheven en leeft. Jezus de koning die mensen het leven weer geeft. Hey, wat is het goed om hier zo met elkaar te zijn, toch? Dit is toch fantastisch? In onze prachtige mooie stad waar we zo trots op zijn. Wauw. En jongens, wat een weer. Hey, wie was hier vorig jaar bij? Waar zijn de dappere helden van vorig jaar? Woe, dat het met bakken uit de hemel kwam. Maar ja, weer of weer, weer of geen weer. Wij gaan door in de naam van de Heer. Amen. Laten we zingen, lof zij de Heer. Gezang 434. Oké. Lof zij de Heer, de almachtige koning der ere. Laat ons naar hartelust zingen en wij musiceren. Komt allen samen.
Oké. We gaan nog een heerlijke uptempo doen. Een nieuw lied. Wij zijn gekomen voor één doel en dat bent u. Oké. Wij zijn gekomen voor een ontmoeting met u. En wij verlangen. En wij verlangen met heel ons hart naar meer van u. Wat geweldig. Wat geweldig dat u hier bent. Heer, ons loflied is uw troon. Heer, ons wezen is alleen op u gericht. Voor de troon van uw genade mogen wij als kinderen zijn. Daarom vieren wij het leven. Oké, kom op. Volle kracht vooruit. Heer, wij zingen en aanbidden om uw goedheid en uw trouw. Onze dank en onze liefde zijn voor u. En er is geen andere reden waarom wij hier samen zijn. Nou, Wij komen hier voor één doel, dat bent u. wij zijn gekomen. Wij zijn gekomen voor een ontmoeting met u. Wij verlangen. En wij verlangen met heel ons hart naar meer van u. Wat geweldig dat u hier bent, Heer, ons loflied is uw troon. En ons wezen is alleen op u gericht. Voor de troon van uw genade mogen wij als kinderen zijn. Daarom vieren wij het leven in uw Heer, wij zingen en aanbidden om uw goedheid en uw trouw. Onze dank en onze liefde zijn voor u. En er is geen andere reden waarom wij hier samen zijn. Wij komen hier voor één doel, dat bent Oké, daar komt ie. We gaan wow, de korte versie. Bent u er klaar voor? Ook achter in de zaal, kom op. Oké, volle kracht. Weer we zingen. Wij zingen en aanbidden om uw goedheid en uw trouw. Onze dank en onze liefde zijn voor u. En er is geen andere reden waarom wij hier samen zijn. Wij komen hier voor één doel, dat bent. Wij komen hier voor één doel. Wij komen hier voor één doel, dat bent. Oké, laatste keer. Wij komen hier voor één doel, dat bent. Goedemorgen allemaal. Wat fijn dat jullie hier op deze zondagmorgen met ons deze dienst komen vieren. Op deze prachtige plek hier in de binnenstad. En wat fijn en wat zijn we dankbaar dat we ook letterlijk kunnen zeggen dat echt na regen de zon schijnt. De warmte van de zon is al voelbaar, maar we vertrouwen ook op een hele warme dienst. Een viering die met vele groepen is voorbereid. En waar nu ook vandaag vele mensen concreet gaan helpen. Dan denk ik aan de jongeren die een schriftlezing gaan doen. Gemeenteleden uit verschillende kerken die een getuigenis durven af te leggen. Kinderen en jongeren die sportief in actie komen. Predikanten die ons meenemen in een warme en liefdevolle boodschap.
En muziek en zangers die ons meenemen in prachtige liederen. En zelfs op de kade vindt u overal mensen in gele hesjes die klaarstaan voor uw vragen. Kortom, wij hebben zin in een gevarieerde dienst. Die we met elkaar gaan beginnen met het zingen van de volgende liederen. Opwekking 125 met Heer, ik kom tot u. En met daarna opwekking 488, de kracht van uw liefde. U kunt zien, het thema van vanochtend is ontmoeting. Jezus ontmoeten. En we hopen ook dat u vanochtend ontmoeting met Jezus zult hebben. Laten we zingen. Heer, komt het u. Het is zo'n prachtig lied. Ik denk dat we het allemaal wel kennen. En we mogen allemaal weten dat als het moeilijk wordt. Kijk, God groot maken wanneer het goed gaat, dat is niet zo heel moeilijk. Maar het komt erop aan wanneer je het moeilijk krijgt. Tegenslag, ziekte, verdriet, rouw of wat het ook is. Dan komt het eraan. Komt het erop aan. Waar is je huis op gebouwd? Is je huis gebouwd op die rots? Het onwankelbare fundament Jezus Christus? Dan hoef je niet bang te zijn. Want Jezus zegt tegen jou, ik ben bij jou in de storm, in de strijd, in de moeilijke tijd. Ik ben de God van trouw. Ik ben de eeuwige. Ik ben die ik ben. Stel je vertrouwen op hem. Heer, komt tot u. Heer, ik kom tot u. Neem mijn hart, verander mij. Als ik u ontmoet, vind ik rust bij u. Want Heer, ik heb ontdekt dat als ik aan uw voeten ben, trots en twijfel wijken voor de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat
kracht van uw liefde. Heer, kom dichterbij, dan kan ik uw schoonheid zien en uw liefde voelen in mij. En Heer, leer mij uw wil, zodat ik u steeds dienen kan en elke dag mag leven door de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht bij uw uw kracht en stijg op als een arend. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. We zongen het net met elkaar. Heer, ik kom tot u. Ik wil u allen graag voorgaan nu in gebed. Goede God, we zijn blij dat we vanmorgen samen kunnen komen op zo'n mooie dag. De wind door de haren, de zon op ons gezicht. Zo mogen we ons vanmorgen voelen. We danken u voor het wonder van uw liefde. Het wonder van de samenwerking van kerken. Het wonder van de vrijheid om het samen te mogen vieren. God, geef dat we het zien, de wonderen die er zijn. En hoe verschillend zijn we hier gekomen. Niet allemaal komen we hier met hetzelfde gevoel of met hetzelfde geloof. Hoe het ook zij, Heer, stem onze stem af op u. Geef dat we allemaal aangeraakt, bemoedigd mogen worden. Even opgetild uit zorgen en spanningen die ons ten deel zijn gevallen. Geef ons geloof waar we twijfelen. Geef ons inzicht waar we het even niet meer weten of we niet het kunnen ervaren. Geef ons leven zin en samenhang. Geef dat we hier vanmorgen in deze viering ons thuis kunnen voelen en verbonden met elkaar. Verbonden ook met de wereld waarin we leven en waarin zoveel, zo pijnlijk en verdrietig eraan toe gaat. Waar onrecht heerst en waar er veel vuile handen gemaakt worden. We bidden u om ontferming, om nabijheid bij die mensen die niks feestelijks te vieren hebben en vertwijfeld op hulp hopen. Vuur ons aan, allen met de geest, opdat wij allen volharden in vertrouwen, geloven in de kracht van uw liefde. Wees zelf de vlam in ons hart. Dit vragen wij in de naam van uw Heilige Geest. Amen. Met elkaar gaan wij nu zingen, samen in de naam van Jezus. En meen Jezus, ik hou van u.
Jezus, ik hou van u. Ja, wie kent hem niet? Wij weten er een iets andere versie van gemaakt. Ja, het is wel lekker, hè? Hey, hey. Oh, oh. Oké, mijn Jezus. Mijn Jezus, ik hou van u, want ik noem u mijn vriend. Want u nam de straf op u, die ik had verdiend. De grote verlosser, mijn redder bent u. Ik heb van u gehouden, maar nooit zoveel als nu. Mijn Jezus. Mijn Jezus, ik hou van u, want u hield van mij. Toen u aan het kruis hing, een wond in uw zij. Voor mij de genade, een doornenkroon voor u. Ik heb van u gehouden, maar nooit zoveel als u. Ik zal. Ik zal van u houden in leven en dood. En ik wil u prijzen, zelfs dan in mijn nood. Als ik kom te sterven, dan roep ik tot u. Ik heb van u gehouden, maar nooit zoveel als nu. Als ik in uw glorie, uw eeuwigheid kom, dan buig ik mij voor u in uw heiligdom. Verkroond met uw heerlijkheid, zal ik zingen voor u. Ik heb van u gehouden, maar nooit zoveel als u. Mijn naam is Gwen Kors en ik kom uit Dokkum. Ik ben vorig jaar naar de Wereldjongerendagen geweest, wat vanuit de katholieke kerk wordt georganiseerd. Dat is 1 keer in de 3 jaar. De keren daarvoor was het in Australië en in Spanje. En dit jaar, of vorig jaar, was het in Polen, in Krakau. En de Wereldjongerendagen zijn dagen waarbij de paus komt om de jongeren te steunen en te stimuleren om te blijven geloven. En hij komt een mis met ons vieren. Wij lopen een pelgrimstocht naar een groot veld met alle jongeren uit de hele wereld. Met een rugzakje op, slaapzak, luchtbedje. En dan slapen wij op het veld. Nou, die avond hebben wij een avondwaken samen met de paus. En de volgende dag hebben wij een grote mis met de paus. Wij hebben daarvoor een hele rondreis gedaan door Polen. Om als groep een hechte groep te worden, want we kenden elkaar allemaal nog niet.
En daarbij zijn wij in verschillende dorpen geweest en hebben we bijzondere ervaringen gehad. Zo was ik bijvoorbeeld in een klein dorp. Voor de Tweede Wereldoorlog woonden daar 5000 Joodse mensen. Wij kwamen er nu en er was een lege, uitgestorven synagoge, overwoekerd met groene planten en was niks meer. En daarna zijn wij doorgelopen naar een Joodse begraafplaats. Joodse begraafplaatsen, daar wordt geen onderhoud op gepleegd. En dus het was overwoekerd, graven lagen scheef. Dus dat was een hele indrukwekkende gewaarwording. Nou, wij waren met onze hele groep van 40 mensen. En uiteindelijk waren er 3 priesters met ons mee. En een van die priesters die zei van nou, wij gaan nu een gebed doen om alle Joodse mensen die zijn overleden tijdens de Tweede Wereldoorlog, om die te gedenken. Er waren uiteindelijk maar 5 Joodse mensen teruggekomen in het dorp. Dus dat was al heel indrukwekkend. De pastoor begint met zijn gebed. En tijdens dat gebed begint het ineens ontzettend hard te waaien. Ik krijg er nog steeds kippenvel van. Nou, het is onvoorstelbaar. Ja, die wind steekt op en je hebt echt zoiets van, wat gebeurt hier? Hij zegt amen en de wind gaat liggen. Nou, dan zegt je geloof genoeg, neem ik aan. En dan, voor mij was het weer een bevestiging van, ik zit op de goede plaats. Ik ben katholiek en dit voelt voor mij goed. We krijgen nu een bijbellezing die zal verzorgd worden door Jelle Jansma. Matthäus, vers 16, 13 tot met 17. Toen Jezus in het gebied van Caesarea Philippi kwam, vroeg hij zijn leerlingen: wie zeggen de mensen dat de menszoon is? Ze antwoordden: sommigen zeggen Johannes de Doper, anderen Elia, weer anderen Jeremia of een van de andere profeten. Toen vroeg hij hun: en wie ben ik volgens jullie? U bent de Messias, de Zoon van de levende God, antwoordde Simon Petrus. Daarop zei Jezus tegen hem: gelukkig ben je Simon Barjano, want dit is niet door de mensen van vlees en bloed geopenbaard, maar door mijn Vader in de hemel. Johannes 4, vers 1 tot en met 15. Jezus en een Samaritaanse vrouw. De Farizeeën hoorden dat Jezus steeds meer volgelingen kreeg en er meer mensen doopten dan Johannes. Jezus doopte trouwens niet zelf, dat deden zijn leerlingen. Toen Jezus ontdekte dat de Farizeeën dat gehoord hadden, ging hij weg uit Judea terug naar Galilea. Hij moest door Samaria reizen en kwam bij een stad, Sichar. De stad lag dicht bij een stuk land dat Jacob ooit aan zijn zoon Jozef gegeven had. Bij Sichar was de Jacobsput. Jezus ging bij die put zitten, want hij was moe van de reis. Het was ongeveer 12 uur 's middags. Toen kwam er een Samaritaanse vrouw aan. Ze kwam water halen uit de put. Jezus zei tegen haar: geef me alsjeblieft iets te drinken. De leerlingen van Jezus waren op dat moment in Sichar om eten te kopen. De vrouw zei tegen hem: dat kunt u mij toch niet vragen? Want u bent een Jood en ik ben een Samaritaanse vrouw. Joden mogen namelijk niet omgaan met Samaritanen. Jezus zei tegen haar: ik heb jou om water gevraagd, maar jij weet niet wie ik ben. Je weet niet wat God aan de mensen wil geven. Want als je dat wel geweten had, dan had je mij om water gevraagd.
En dan had ik je water gegeven dat eeuwig leven geeft. De vrouw zei, maar meneer, u hebt geen emmer en de put is diep. Waar wilt u dat water vandaan halen? Kunt u soms meer dan onze voorvader Jacob? Jacob heeft ons deze put gegeven. Hij heeft er zelf water uitgedronken. En ook zijn zonen en zijn dieren hebben uit deze put gedronken. Jezus zei, iedereen die water uit deze put drinkt, zal weer dorst krijgen. Maar als je drinkt van het water dat ik je geef, krijg je nooit meer dorst. Want het water dat ik geef, blijft altijd in je. Het geeft je eeuwig leven. De vrouw zei, meneer, geef mij dat water. Dan zou ik nooit meer dorst krijgen en dan hoef ik nooit meer naar de put om water te halen. Nu zingen we opwekking 769. Dankjewel. En dit was Noah Danette Groeneveld. En Jelle Jansma. Hartelijk dank jongens, dit was wel spannend hè, maar jullie hebben het heel goed gedaan. Dankjewel. En wij gaan zingen Bouw uw Koninkrijk inderdaad. Ja, en ik zou bijna zeggen, als het lukt, dan mag u gaan staan als het niet te veel gevraagd is. Want ja, je kunt eigenlijk niet blijven zitten bij dit lied. Yes, allemaal klaar? Yes. Oké. Vestig uw gezag, wees koning in ons hart. En stel uw beeld in ons, onthul uw doel met ons. Ontsteek de vlam van hoop opnieuw, een laaiend vuur in onze ziel. Zorg uw geest uitlaat, die kracht weer zien. Wij zijn uw kerk. Maak ons sterk in u.
wij zijn uw kerk. Zo is het. En we gaan over naar Psalm 150. Looft God, looft hem overal. Looft God, looft hem overal. Looft de koning van het heelal. Om zijn wonderbare macht. Om zijn heerlijkheid en kracht. Van zijn naam en eeuwig wezen. Looft de daden groot en goed, die hij triomferend doet. Hem zij eer, hij zij geprezen. Hefbaar zijn uw gouden stem, harp en fluit verheerlijkt hem. Citer, cymbal, tamboerijn, laat uw maat de maatslag zijn. Van God ongemeten wezen, opdat zingen al wat leeft, juichen al wat adem heeft. Tot Gods eer hij zij geprezen. Ik ben Jan Woudstra, ik kom uit Dokkum en je hebt mij de paaskaars steen van 2016. Die had voor mij een heel bijzondere betekenis. Eind september vorig jaar is mijn vrouw gestolen na een ziekte van 3 jaar ziek was, die ze zeer krachtig altijd droegen had. En in 2017 weer de Passion inleid. En ik wil heel graag samen met mijn band haar stukje lijdenswij rennen om te vieren, ja, een soort lijden die zij gewoon had, het symboliseren van haar lijden. Uiteindelijk hebben we de Passion waarom, alleen nog het kruis hebben we net droegen, want er werden alle meesten onder dringen en helaas. Toen was ik ditzelfde weekend vregen terug dominee Herman de Vries om de paaskaars van 2017 in Eelsum binnen te dragen. En dat vond ik een hele mooie vraag en ik ga direct ja op zijn. Want in het kerkje van Eelsum, daar ben ik 32 jaar lang trouwd met mijn vrouw Boukje. Dus ik ga daar het licht mocht ik binnendragen. En wat voor mij heftig, maar ook heel mooi wie. Ik kreeg na dit sinds kreeg ik de paaskaars van 2016 die ik nou in de hoorn heb. Kreeg ik van de kerkraad. En die is voor mij zeer bijzonder, want daar zie je het kruis op en 5 personen eromheen. Dat ben mijn gezin en ikzelf. Dus dat. Ik zal het niet gauw vergeten, het was 1999, we waren op vakantie in Hongarije. En tijdens deze vakantie hebben we kennis gemaakt met een evangelist onder Roma's. En hij heeft ons meegenomen naar een Roma-kamp. 5000 ouderen, jongeren en kinderen. De omstandigheden waarin zij zich verkeerden waren verschrikkelijk. Ze woonden in hutjes, 10 tot 15 kinderen per gezin. Ze hebben het slecht. Ze moesten soms stelen om eten voor hun kinderen te krijgen. En natuurlijk worden ze daardoor weer door anderen gediscrimineerd.
Het is duidelijk in de ogen van de normale mens, trouwens, wat is normaal, dat ze er niet bij horen. Uitgestotenen zijn het. Maar er is een wonder gebeurd. Velen van die groep hebben de Heer Jezus leren kennen. En deze ontmoeting is niet zonder vervolgen gebleven. Ze hebben Jezus aangenomen als hun Heer en Heiland. Hun omstandigheden zijn niet echt veranderd, maar wel hun leven. Een ontmoeting met Jezus kan grote gevolgen hebben in een mensenleven. Dat blijkt ook uit de geschiedenis van Johannes 4. Ook deze geschiedenis gaat over een vrouw aan de zelfkant van het leven. Haar bestaan ligt volledig aan scherven op het moment dat ze Jezus ontmoet bij de bron. En in de ontmoeting met Jezus ontdekt ze de bron, het geheim van het geluk. Jezus is met zijn leerlingen op de terugreis van Jeruzalem naar Galilea. De kortste weg is eigenlijk via de centrale as, zou ik zeggen. Dat is via Samaria. Maar de meeste Joden maakten geen gebruik van deze weg. Want Joden en Samaritanen konden elkaar niet luchten, noch zien. En dan schrijft Johannes dat Jezus door Samaria moest gaan. Dat moest hij dus niet omdat er geen andere weg was, maar wel omdat God in zijn liefde op zoek was naar die ene vrouw die zich zo ongelukkig en eenzaam voelt. En zo is Jezus bij de bron van Jacob aangekomen. En dan gebeurt er iets opmerkelijks. Jezus praat met een vrouw. Jezus praat met een Samaritaanse vrouw. En alsof dat niet erg genoeg is, het is ook nog een vrouw die het met het 7e gebod niet erg nauw neemt. Ze heeft immers 5 mannen gehad en met de vrouw met wie ze nu samenleeft, dat is eigenlijk haar man niet. Ook zij is een uitgestotene. Ze hoort er niet bij. Het is ook niet voor niets dat ze midden op de dag, terwijl het zo warm is, water uit de put gaat halen. Dan is het tenminste alleen. Ze kan er niet meer tegen, al die stekende blikken en dat achterbaksige smoes. Jezus spreekt haar aan. Heb je water voor mij? Groot is haar verbazing, want een Jood drinkt toch geen water uit een onreine kruik van een Samaritaanse. Dat doe je niet. Maar Jezus is anders. Jezus laat zich niet leiden door vooroordelen, maar Jezus laat zich leiden door de liefde van God. Dat vind ik zo machtig aan onze Heiland. Hij heeft werkelijk belangstelling voor de ander. Hij heeft werkelijk belangstelling voor deze vrouw. Hij luistert naar haar verhaal, naar haar geschiedenis. En wat doet Jezus dan? Hij biedt haar het levende water aan. Jezus weet dat ieder mens dorst heeft. Dorst naar echte levensvervulling. En heel veel mensen, ook in 2017, proberen hun dorst op hun eigen manier te lessen. De een zoekt het in liefde, een ander in zijn carrière, een andere in zijn hobby, in mooie spullen of sport. Maar Jezus weet, als je daarin zoekt, dan vind je het niet. Dan blijf je dorst houden. En deze vrouw die weet ervan mee te praten. Ze heeft alles gedaan, maar ze heeft nog steeds dorst. En dan zegt Jezus tegen haar, je moet bij mij zijn met al je verdriet en al je pijn. Ja, je moet bij Jezus zijn. Jezus is maar niet Gods visitekaartje aan ons mensen. Nee, in hem brengt God ons visite. Veel meer wordt ons niet over het gesprek tussen Jezus en deze vrouw meegedeeld. Maar meer is ook niet nodig. In Jezus heeft zij het geluk gevonden. Laat ik het anders zeggen, het geluk heeft haar gevonden.
Waar komt het op aan voor u, voor jou en voor mij? Op een ontmoeting met de levende heiland, Jezus Christus. Geloven is heel wat anders dan het opvolgen van een aantal regels. Geloven heeft alles te maken met ontmoeting. Met het ontmoeten van Jezus. Pas wanneer God als de levende, met ons meelevende God wordt gekend en bemind in een levende ontmoeting, pas dan is het echte mens zijn gegarandeerd. Daarvoor is Jezus mens geworden. Jezus wil niet dat u, jij en ik, dat wij onze levens verwoesten of laten ruïneren door angst, door wroeging, door verbittering. Hij wil niet dat u zichzelf als mens niet geven kan in echte, spontane, hartelijke medemenselijkheid. Ja, door uw jaloersheid of door uw verdriet. Hij gunt u zijn en uw levensgeluk. Tot zegen van anderen. Daar moet het om gaan. Want dat is het hart van het evangelie. Hoe belangrijk andere dingen soms ook lijken. Uiteindelijk komt het aan op die ene ontmoeting met de levende Heere en Heiland. En dat wens ik u en jou en mijzelf van harte toe. Amen. Laten we met elkaar gaan zingen gezang 481. O grote God, die liefde zijt.
Nou, mijn naam is Ilke Kooistra, kom uit Dokkum. En had altijd wel jood dat er een God bestaat. Alleen dat ik er altijd naar leefd ga is punt 2. Eind vorig jaar, of nee, begin vorig jaar. Ja, is eigenlijk een beetje een dieptepunt geweest. Had ik meestal teleurgesteld en toen dacht ik van, wat moet ik eigenlijk met mijn leven? Toen had ik het bij God zocht, ik had de Bijbel lezen, ik had bidden van God. Ben jou er, bestaan jou? En naarmate ik de Bijbel begon te lezen, kreeg ik een enorme rust om me heen. En vrede en ik kwam teksten voorbij dat betrekking op mijn eigen leven. En ja, die rust, die sterfvoens, dat is nergens te vinden. En nou een jaar later, en ja, ik ben nog steeds net perfect. Maar Jezus is net voor perfecte mensen om het kruis gaan. Hij is voor iedereen om het kruis gaan. Want iedereen zondigt en maakt het zijn fouten. En ja, wat zei ze dat, ja, gisteren op een gegeven moment net meer zonder. En ja, wat maak je er meer, hoe zei ze, ja. Lees hem steeds beter kennen en ja. Het gaat ook net om een religie en het houden van regels, maar het gaat om een relatie. En ja, dat is het mooie om te geloven. Ik neem u vanochtend mee naar Caesarea Philippi. Voordat Jezus daar aankwam, was Caesarea het epicentrum van afgoderij en ongeloof. En juist in die plek stelt Jezus een alles doordringende vraag. De eerste vraag die hij stelt: wie zeggen de mensen dat ik ben? En we zien dan de verwarring die ontstaat. De een zegt Elia, de ander zegt Johannes de Doper, weer een ander een profeet. Sommigen zeiden zelfs dat de Heer Jezus een duivel of een demon was. Ook in onze tijd heerst er verwarring over wie Jezus is. Sommigen zeggen zelfs dat Jezus nooit heeft bestaan. Maar lieve mensen, er is zoveel historisch en archeologisch bewijs dat Jezus met recht de meest gedocumenteerde persoon uit zijn tijd genoemd kan worden. Weer anderen zeggen dat Jezus slechts een goed leraar is. Maar welke goede leraar zegt nou dat hij zonde kan vergeven? Dat hij de weg, de waarheid en het leven is. En dat we zijn vlees moeten eten en zijn bloed moeten drinken. Nee, zo'n leraar, daar zou ik voor gek verslijten. Of hij moet daadwerkelijk de waarheid spreken. De $1 million question die de Heer Jezus dan stelt aan zijn volgelingen. Wie zeggen jullie dat ik ben? En dat is dezelfde vraag die ook tot jou, die ook tot u vanochtend komt. Wie zeggen jullie dat ik ben? En in het epicentrum van ongeloof en afgoderij klinkt één belijdenis dwars door 1000 duisternissen heen. U bent de Christus. U bent de Zoon van de levende God. Wat ze al in hun hart wisten, kwam nu door hun mond naar buiten. Ze hadden hem horen spreken, maar ze hadden bovendien zijn liefde geproefd. Zij hadden hun carrière opgegeven, huis en haard verlaten, om achter deze wonderdoener aan te gaan, Jezus Christus, de Zoon van de levende God. Op dat moment weten ze, Hij is het die ons zal redden. We zijn reddeloos verloren, maar nu zijn we gered. En de Heer Jezus zou dat inderdaad gaan doen. Een tijd later zou Hij al die zonden, al die tekortkomingen van die mensen, zou Hij meenemen op het kruis van Golgotha. En daarvoor in de plaats zou Hij hen alles geven
wat ze ten diepste niet verdienden. En Jezus antwoordde en hij zei tegen hen: zalig bent u, gelukkig ben jij, Simon Petrus, Simon zoon van Jona. Want vlees en bloed hebben je dit niet geopenbaard, maar mijn Vader die in de hemelen is. De Heer Jezus zegt daarmee van: jongens, het is niet jullie eigen wijsheid, maar de Vader in de hemel heeft jullie er rechtstreeks van overtuigd dat ik inderdaad ben die ik zeg dat ik ben. Jij, u, zult op een dag deze vraag moeten beantwoorden van de Heer Jezus. Wie zeg jij dat ik ben? En eigenlijk laat je op dit moment in je leven al zien welk antwoord jij hebt gekozen. Een veranderd leven. Een groeiende intimiteit met Jezus. Een passie voor God. Laat zien dat jouw antwoord het juiste is geweest. Maar een onveranderd leven. Een latrelatie, een lange afstandrelatie tot God. Laat ook zien welk antwoord jij op dit moment in jouw leven hebt gekozen. Voordat het proces van een nieuw veranderd leven op gang komt, kan uw hart vergeleken worden met Caesarea Philippi. Dat centrum van afgoderij en ongeloof. Ons hart, lieve mensen, is ten diepste een afgodenfabriek. Waarin wij mensen aanbidden. Of waarmee wij dingen aanbidden. Ons onroerend goed, ons carrière, ons status. Noem maar op. En al die dingen nemen de plaats in ons hart die alleen gereserveerd hoort te zijn voor Jezus Christus en Jezus Christus alleen. Voor de ontmoeting met de Heer Jezus is ons hart als Caesarea Philippi. Ik ken jou niet, ik ken u niet. Maar misschien ben je verslaafd. Verslaafd aan de goedkeuring van mensen of aan iets anders. Misschien huil je jezelf 's nachts in slaap. Misschien vervloek je de dag van je geboorte. Of ga je zoals de meeste mensen juist heel onverschillig door het leven. En denk je dat je God de Vader zelf bent. Ik ken jou niet, ik weet niet hoe donker, duister en hoe mistig jouw Caesarea Philippi is. Maar wat ik wel weet is dat Jezus op dit moment jouw leven komt binnenwandelen. In die duisternis, in die mist, in die grote verwarring. En jou die vraag stelt: wie zeg jij dat ik ben? Zijn volgelingen, zij hadden het juiste antwoord. En zij hebben het nog steeds bij het rechte eind. Op het kruis zou Jezus later hun schuld tegenover God vereffenen. Want dat heeft de Heere God gedaan. Zoals een reddingsbrigade op dit moment in Sint Maarten de wegen schoon vaagt, zodat mensen weer thuis kunnen komen. Zo effende Jezus ook het pad, zodat u weer thuis kunt komen bij God de Vader. Hun Caesarea was voorbij. Een nieuw leven was gekomen. Eerst waren ze blind, maar nu konden ze zien. Eens waren ze dood, maar nu waren ze springlevend geworden. En lieve mensen, alles waar wij ten diepste naar verlangen in ons leven, is allemaal te vinden in Jezus Christus. Vergeving, acceptatie, liefde die nooit teleurstelt, een tweede kans, perspectief voor nu in dit leven en een prachtig perspectief in de eeuwigheid. Het is allemaal te vinden bij Jezus. En dan maakt het niet uit of je al 60 jaar naar een kerk gaat, of dat je vanochtend voor het eerst op tv of hier op de Zeil
het evangelie hoort. Maar het aanbod is hetzelfde. Een ontmoeting met Jezus zal grote gevolgen hebben. En je zult iets mee gaan maken wat je nog nooit eerder hebt meegemaakt. Het is allemaal te vinden in Jezus Christus. Als jij vandaag zijn stem hebt gehoord, door broeder Van der Wekken, door dit tekstgedeelte, door de muziek, door de gebeden. Als je zijn stem vanochtend hebt gehoord, verhard je hart dan niet langer. En laat je verzoenen met God door de Heer Jezus. Jouw antwoord op Jezus' vraag is het verschil tussen een eeuwig leven, en dan heb ik het over kwaliteit en kwantiteit, of eeuwig verloren gaan. Kies vandaag wie je wilt dienen. Amen. We zullen een prachtig lied gaan zingen uit de opwekkingsbundel. Vader God, ik vraag me af. Nu weet ik wel dat jullie daar allemaal ook graag hier hadden willen staan. Nu lukt dat natuurlijk niet. Maar wat wel lukt, is dat alle jongeren van de basisschool, die mogen die kant rondlopen. Daar staan mensen van de sportkerk op je te wachten. En dan kun je even kijken hoeveel mensen er eigenlijk dus zijn. Dus durf jij, net zoals ons, wij vinden het ook best wel spannend, echt, hier even te staan. En dus zit je op de basisschool, loop dan die kant langs en dan staan daar mensen te wachten
En dan mogen jullie hier even staan. Ondertussen vertel ik over de collecte. We hadden een ander doel voor ogen, ook heel mooi, ook heel goed. Alleen deze week, en u heeft het allemaal meegekregen, konden we natuurlijk niet om de situatie in het Caribisch gebied heen. En dan met name in Sint Maarten, waar 1 orkaan gewoon in 1 klap een heel eiland lam legt. Hier gaan zo meteen collectezakken rond. Het Rode Kruis is in actie gekomen en wij willen graag een donatie brengen aan Giro 5125. Dus de kinderen mogen komen en ondertussen gaat er een collecte rond te bate van het Rode Kruis voor de orkaan die Sint Maarten heeft platgelegd. Ik zie al, oh kijk, wat goed. Het is diep, hè? En is deze kant beter? Kun je het van deze kant beter zien dan dat je daar stond? Een soort van, ja hè? Ja, hier is het minder druk. Oh, wat goed. Hey, en jullie hebben vast die band ook gezien. Die staat hier achter. Die gaat zo meteen met jullie zingen. Een lied. Oh, kijk, er komen nog veel meer aan. Wat goed. Dus we wachten nog wel even. Jullie gaan met elkaar een lied zingen. En zo luid natuurlijk dat al die mensen, en liever buiten Dokkum ook, horen wat jullie kunnen. Hoeveel mensen staan er, denk je? Hoeveel zijn het er? Hoeveel zijn er? Wat denk je? 100? 100. Jullie zijn met 100, wordt hier gezegd. Wie zegt met meer? Hoeveel denk jij? 200. Oh, we gaan al omhoog. $50.000. Kijk, dat lijkt nog eens ergens op voor Dokkum. Maar eerlijk is eerlijk. Wij staan hier en dan zijn jullie wel met veel. En dat is echt prachtig om te zien. Echt heel verwarmend. Er komt nog een groepje aan. Ondertussen gaan de collectezakken rond. Mocht u de collecte nou mislopen, hopelijk kunt u dan even iemand aanspreken. Nu ga ik zo meteen weer naar achteren, want mijn zangtalenten zijn niet geweldig. Maar gelukkig hebben we mensen hier die heel goed kunnen zingen. Ik blijf hier een beetje voor, want het is hier wel erg diep. En dan geef ik jullie, als het goed is, gaan jullie zingen. Dat hoop ik. Dat is heel spannend, want we hebben geen idee wat we gaan zingen. Dan hebben we dat heel goed op elkaar afgestemd. Oké, prima. Nou, dat wordt even improviseren. Hey, wie heeft een goed lied? Yes! Ja, we moeten allemaal wel een beetje kennen. Een leuk kinderlied. Dan gaan we gewoon even improviseren. Komt er al een lied aan? Ik weet het niet. Jij gaat niet zingen. Wat krijgen we nou? Al die mensen. Voor de zieken, voor daar de komt het lied. armen, Dat was hem. voor Dat de was hem. mensen met verdriet. Voor het kind dat blijft proberen, maar is het lied toch Komt aan denkt boord. het lukt me niet. Voor de zwerver die moet zwerven en geen plek heeft waar hij hoort, is er altijd nog die ene en die roept kom maar aan boord. Ja, zing maar mee. Die kennen jullie vast wel, of niet? Kom aan boord. Nee. Ook voor jou is er een plekje waar je hoort. Laat de hoop niet langer varen. Kom aan boord. Sta niet doelloos aan de kant, want er is een hart vol liefde. Pak
alles gaat bij mij steeds mis. Voor de jongen die al vaker uit de boot gevallen is. Voor het kindje dat nog nooit van trouw of liefde heeft gehoord. Is er altijd nog die ene en die roept kom maar aan boord. Kom aan boord. Ook voor jou is er een plekje waar je hoort. Laat de hoop niet langer varen. Kom aan boord. Sta niet doelloos aan de kant, want er is een hart vol liefde. Pak die uitgestoken hand. Kom aan boord. Ook voor jou is er een plekje waar je hoort. Laat de hoop niet langer varen. Kom aan boord. Sta niet doelloos aan de kant, want er is een hart vol liefde. Pak die uitgestoken hand. Jongens, een daverend applaus voor deze toppers. Jullie gaan weer terug. Voorzichtig over de brug. Dankjewel. Met 50.000. Nou, dat biedt toekomstperspectief. Ik hoop dat de collectezakken ondertussen goed zijn doorgegaan. U ook allen hartelijk dank voor uw gaven. En ik wil u zo meteen voorgaan in gebed. En dat gebed besluiten we met het gezamenlijke Onze Vader. God, onze Vader, we danken u voor dit bijzonder samen zijn. We danken u dat u zich laat kennen aan ons en ontelbare anderen. We danken u dat u er voor ons bent. Dat u ons houvast bent. Dat u ons bij de hand neemt de toekomst tegemoet. We danken u voor uw woord dat leeft en ons levend maakt. Voor de gemeenschap van uw kerk die ons verbindt, scherp houdt, aanvuurt. Uw Heilige Geest, het wonder van uw communicatie. Heer, we vragen u om aanwezigheid hier en in onze wereld. Bij ons als we het moeilijk hebben en leven met grote zorgen, ziekte, pijn of verdriet. Geef hen kracht en troost hen met uw liefde. We bidden voor de vele slachtoffers van natuurgeweld. Zowel op Sint Maarten als op al die andere plekken op de wereld. Waar nu duizenden mensen ontheemd zijn. Soms zonder huis, zonder voedsel, zonder adequate zorg. Wees aanwezig, Heer, met uw ontferming en uw barmhartigheid. Daar en op al die andere plekken op de wereld, waar de oorlogen en schrijnende politieke situaties de nood hoog is. En vuur ons aan door uw geest, om daadkrachtig en liefdevol uw aanwezigheid zichtbaar te maken. Goeie God, wij geloven dat u in Jezus Christus zoekt naar mensen. En wilt u ons helpen ons te laten vinden. Soms aarzelend en misschien tegenstribbelend.
maar dat we weten dat uw Zoon, Jezus Christus, ons voorging. Hij stierf voor onze zonden. Hij liet ons zien wat onze weg en waarheid moet zijn. En als geen ander weet u en wij in onszelf hoe moeilijk die weg is. Betrek ons bij uw doel in deze wereld. Om lief te hebben, te dienen, te verkondigen. Zend ons, zoals u eens de Heer Jezus hebt gezonden. Betrek ons bij uw belofte van vernieuwing en vrede. Help ons deze wereld te zien met de ogen van Jezus. In de stilte delen we graag onze eigen zorgen en wat in onze harten leeft. Verhoor onze gebeden door Jezus Christus, onze Heer, die ons leerde bidden. Onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam, uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel, op de aarde. Geef ons heden en vergeef. Amen. We zijn bijna gekomen aan deze admiraliteitsdienst. Geweldig fijn dat u er was. Ik hoop dat u met elkaar nog doorspreekt over deze dienst, wat we met elkaar van onze God ontvangen hebben. En ook over die ene vraag, wie is Jezus voor u, voor jou en voor mij? Wilt u dat ook met anderen doen? Er lopen hier mensen met gele hesjes. Daar kunt u mee spreken, die kunt u ook aanspreken. Als u een gebed wilt, kunt u ook hen vragen om dat voor u te doen. En er is ook een ruimte beschikbaar waar we dat in alle stilte kunnen doen. Dat is het atelier van Jan Kooistra. Na deze dienst mogen we u uitnodigen voor een gratis, dat is voor Nederlanders altijd heerlijk, hè? Een gratis kopje koffie. De thee is ook gratis, denk ik. Aan de zeil, aan de lange tafel. Dus blijf nog even lekker bij elkaar. Dat het werkelijk tot een ontmoeting mag komen met elkaar. Maar eigenlijk ook met onze God. Na de zegen is er nog een zegenmedley. Maar aan het einde van deze dienst krijgen we de zegen van onze God mee. God laat zien aan u, jou en mij en horen, waar je ook naartoe gaat, ik ga met je mee. Maar de zegen ontvangen we niet alleen voor onszelf. Deze krijgen we ook om anderen tot een zegen te zijn. Ontvang dan Gods zegen met een biddend hart. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God de Vader en de gemeenschap van de Heilige Geest, zij en blijven met u en jullie allemaal. Amen. Dankjewel, Tom. Wij sluiten af met het prachtige zegenmedley, waar we vorig jaar ook mee afgesloten zijn. Maar goed, toen was bijna iedereen al vertrokken. Dus we doen het gewoon nog een keer. Zegen mij op de weg die ik mag gaan. Zegen mij op de weg die ik moet gaan. Zegen mij op de plek waar ik zal staan. Zegen mij in alles wat u van mij verlangt.
vrede van God. Vrede van God, de vrede van God, de vrede van God, zij met jou. Vrede van Hem, vrede van God, de vrede van God, zij met jou. In Jezus' naam, in Jezus' naam, in Jezus' naam geef ik jou. Vrede van Hem, vrede van Hem, de vrede van God, zij met jou. Zegen ons al goede, neem ons in uw hoede, en verhef uw aangezicht over ons en geef ons licht. Stort op onze beden, in ons hart uw vrede, en vervul ons met de kracht van uw geest bij dag en nacht. Amen, amen, dat wij niet beschamen. Jezus Christus onze Heer. Amen, God uw naam ter eer. Ga nu heen in vrede, ga en maak het waar. Wat wij hier beleven, samen met elkaar. Aan uw dagelijks leven, uw gezin, uw werk. Wilt u daaraan geven, daar bent u Gods kerk. Wilt u daaraan geven, daar bent u Gods kerk. Ga nu heen. Ga nu heen in vrede, ga en maak het waar. Wat wij hier beleven, samen met elkaar. Neem van hieruit vrede, vrede mee naar huis. Dan is vanaf heden Christus bij u thuis. Dan is vanaf heden Christus bij u thuis. Wel thuis allemaal. Geniet nog van deze dag. En tot ziens. God zegen.
En mij, deze laatste medley, bij wij om het eind kwam van een prachtige dienst. Ja, ik had de sfeer een beetje peild hier in het publiek. Er hing het hier een hele mooie, bijzondere sfeer. En ja, ik hoop dat de mensen na het bakje koffie of thee hier toch nog even heen blijven. Want er zit natuurlijk nog meer op het programma. Straks begint het grachtzwemmen. Vanmiddag is nog de Nautische Maal. En we sluiten natuurlijk al met Atjes Singalong. Ik ben hier dan weer samen met mijn collega Bouke Koning. Dus de uitzending begint om 11:03 en het concert begint om 3:00. Dus ik hoop je hem daar natuurlijk weer te zien. Dus ik zou zeggen, tot van de middag. Deze uitsturing wordt mij mogelijk maken door Albert Heijn, Dokkum Damwoord en Kabel Noord. Hij is verheerlijkt als koning, verheven zo hoog. Zal hem prijzen, hij is verheerlijkt voor